Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er bijna geen ruimte meer is in de Capriles Kliniek. De Capriles Kliniek wordt de laatste tijd namelijk geconfronteerd met een grote toestroom van cliënten die moeten worden opgenomen. De intensieve zorg is overvol en de doorstroom naar andere afdelingen van de kliniek is niet mogelijk, omdat die ook helemaal vol zitten. Daarmee is er sprake van een kritieke situatie. Dat heeft de kliniek gisteren laten weten. Een van de oorzaken is dat de uitstroom naar behandeling naar andere zorgvoorzieningen, zoals verzorgingstehuizen en gehandicaptenzorg, maar zeer beperkt mogelijk is. Daardoor blijven cliënten noodgedwongen langer dan strikt noodzakelijk. Maar omdat de toestroom gewoon doorgaat, komt er een moment dat het vastloopt. In het persbericht wordt gesteld dat het Algemeen Psychiatrisch Ziekenhuis Dr. D.R. Capriles, dat is de officiële naam van de Capriles Kliniek, altijd plaatsvindt op verwijzing van een arts. Momenteel is de balans zoek. Er wordt altijd geprobeerd om mensen op te nemen, maar het loopt vast en daarvoor zijn maatregelen nodig, aldus de kliniek. Referendum ADC gaat gewoon door, dat heeft de rechter gisteren in een kort geding bepaald. De rechter heeft het APVO-bestuur in het ongelijk gesteld in een kort geding dat de vakbond tegen de landsbemiddelaar had aangespannen. De uitspraak betekent dat het geplande referendum gewoon doorgaat. Volgens APVO moest er onderscheid worden gemaakt tussen het personeel en de stafleden. De rechter ziet geen reden om hier iets in te veranderen en laat het referendum gewoon doorgaan. De situatie bij Landfill Malpais loopt uit de hand. De Extra schrijft dat vandaag. De situatie loopt uit de hand omdat er afval wordt gestort zonder dat dit nog afgedekt kan worden. En dat heeft natuurlijk tot gevolgen dat het vuilnis zich daarna via de wind verspreidt, dat er meer beesten en ongedierte komen. En het heeft allemaal te maken met het feit dat Cedicor een bedrag dat zij van de overheid moest ontvangen gevraagd heeft. Minister Sylvania zegt er moet nog eerst aanvullende informatie komen. Dus nu heeft Cedicor niet het geld om het werk te verrichten dat ze zouden moeten doen. En dat heeft er onder meer toe geleid dat van de 5 machines die er bij Malpais zijn om het afval af te dekken, 4 in reparatie zijn. Volgens Cedicor moet er daadwerkelijk meer geld bij, of moet het geld waarom gevraagd is betaald worden, zodat het werk gedaan kan worden. De situatie op dit moment is zodanig verslechterd dat het afval bovenop niet meer kan worden afgedekt en dat het afval naar lagere delen van het terrein begint te schuiven. En dat is natuurlijk niet wenselijk. Derde verdachte opgepakt voor serie overvallen. Eerder deze week heeft de politie 2 mannen aangehouden. Een 29-jarige man en een 27-jarige man. We hadden daar ook in de uitzending van gisteren aandacht voor. Nu is ook een derde persoon aangehouden. Dat vond plaats in Zeelandia. Er is door de politie Suzuki Alto in beslag genomen. En het heeft allemaal te maken met een reeks aan overvallen. Het gaat om overvallen die plaatsvonden op Chinese winkels bij Montagna, Beurs en Roy Santu. De Chinese winkeliers in die gebieden die hadden al afgelopen tijd al laten weten dat ze bezorgd waren over een golf van overvallen op hun zaken. Ze vrezen dat de situatie uit de hand zou lopen. Nu lijken dus 3 van de verdachten aangehouden te zijn en de politie sluit verdere aanhoudingen niet uit. Par en Man-Pin stellen vragen over het Curaçao-huis. De leider van de fractie voor Man-Pin, Giselle McWilliam, heeft de Curaçaose regering op opheldering gevraagd over signalen van onregelmatigheden en personele onvrede bij het Curaçao-huis in Den Haag. Ook de Par vraagt om informatie over de situatie in het Casti Corsau. Dat heeft leider Quinsley Girigori laten weten. Beide fracties willen transparantie en dringen aan op onafhankelijk onderzoek. Eerder liet de statenvoorzitter al weten dat er op dit moment geen onderzoek wordt gedaan naar vermeende onjuiste facturen. En de oppositiepartijen willen dat dat wel gebeurt. Dan het bericht ruzie loopt uit de hand. Een heel opmerkelijk verhaal woensdagavond bij de Winston Churchillweg. Waar een vrouw met haar vriend was en die vriend kwam de ex van de vrouw tegen en het liep helemaal uit de hand.
De allebei zijn opgepakt voor pogingen tot moord, mishandeling, bedreiging en vernieling. En het gaat dan ook om de ruzie die de twee onderling hadden. En een van hen probeerde nog met een auto op de ander in te rijden. Het gaat om twee Surinaamse mannen, allebei 31 jaar oud. Ze zijn allebei opgepakt en de politie heeft de zaak verder in onderzoek. Op Aruba houdt de zoektocht naar de vermiste boot aan. De 4 Arubaanse vissers die sinds zaterdag vermist zijn op zee, zijn nog steeds niet gevonden. Nadat de zoektocht de afgelopen dagen werd uitgebreid tot ruim 320 kilometer van Aruba, dat is heel ver, wordt de zoektocht nu overgedragen aan de kustwacht van Colombia, omdat het zoekgebied volledig binnen hun verantwoordelijkheid valt. Maar volgens Miguel González Pérez Gentil, de woordvoerder van de kustwacht in het Caribisch gebied, zal de kustwacht scherp toezicht blijven houden tijdens de patrouilles. Het is onduidelijk waar de boot is, waar 4 Arubaanse mannen, David Cruz, Jared Cruz, Aislo Tromp en Marcelo Heide, is. Ze zijn zaterdagochtend vroeg gaan vissen op de sportboot Visboat Energy en niet meer teruggekeerd. Wat er nu heeft plaatsgevonden in de afgelopen dagen, onder meer door de kustwacht en door andere boten en in samenwerking met Colombia, is de grootste zoekactie op zee in de geschiedenis van Aruba. Maar er is nog steeds niks gevonden. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. We beginnen op Bonaire. Daar is een man veroordeeld tot 13 jaar gevangenisstraf wegens moord. Het gaat om de moord die op 10 november 2024 plaatsvond op Bonaire. Dat was toen een mijlpaal, een negatieve mijlpaal, omdat het de eerste dodelijke schietpartij was op Bonaire. Daarbij werd de 21-jarige Ismar de Palm om het leven gebracht. Nu is Derek Desron Lugo veroordeeld tot 13 jaar gevangenisstraf. Er was 20 jaar tegen hem geëist. Maar tijdens de rechtszaak kwam naar voren dat de man zich in de periode voor de moord angstig was. Hij leed onder mentale druk, voelde zich bedreigd. En tijdens de ontmoeting met het slachtoffer ontstond er een explosie van geweld. Hij heeft 19 keer geschoten, 11 keer is het slachtoffer geraakt. Er werd achter elkaar gerend, ook over een auto. Maar de rechter is van mening dat de moord in een trance werd gepleegd en dat het geen voorbedachte raden was. Op het moment dat de ruzie ontstond waren er maar enkele seconden voordat hij daadwerkelijk zijn pistool pakte en begon te schieten. En daarom 13 jaar in plaats van 20 jaar. Dan gaan we naar Aruba. Daar is het plan opgevat om 100.000 bomen te planten. Het ministerie van Natuur en Milieu is een groot herbebossingsproject begonnen. Om de komende 4 jaar 100.000 bomen op Aruba te planten. Het project moet het eiland groener maken en de biodiversiteit versterken. Premier Mike Eman is een groot voorstander van dit project. En die vindt ook dat de bomen in stedelijke en landelijke gebieden moeten komen, waaronder bossen, wijken, scholen en openbare ruimtes.
Het ministerie van Natuur en Milieu plant fruitbomen, inheemse bomen en bedreigde boomsoorten. Dan nog even naar Curaçao. Het is geen groot nieuws, maar het is wel leuk. Het staat op de voorpagina van de Extra. Wesley Geertruida wandelt en loopt, sporten. Elke dag op de boulevard Helmin Magno Wiels en zag dat sommige takken over de weg aan het groeien zijn. Daardoor konden ook andere mensen niet meer gebruik maken van de weg om te rennen, om te lopen, om te wandelen. En daarom is hij zelf aan de slag gegaan met een kleine kettingzaag om te zorgen dat de wandelaars gewoon weer aan de slag kwamen. Hij is niet gaan klagen, hij heeft zelf de handen uit de mouwen gestoken. En de fotograaf van de Extra heeft hem gefotografeerd en dat is een mooi voorbeeld. Dan gaan we nu naar internationaal nieuws, want er zijn bijzondere ontwikkelingen tussen Amerika en Brazilië. De oud-president van Brazilië, Jair Bolsonaro, moet een enkelband dragen. Hij wordt verdacht van een koepoging en hij mag geen contact meer hebben met zijn zoon. Die vervolging is volgens de Amerikaanse president Donald Trump ongepast. Hij beweert dat er een heksenjacht is tegen zijn vriend en hij eist stopzetting. En in dezelfde adem heeft hij een importheffing van 50% aangekondigd op producten uit Brazilië. De twee worden door Trump gelinkt, dus de heffingen, de economische heffingen, hebben te maken met de wijze waarop de oud-president door de rechtbank wordt behandeld. En veel mensen in Brazilië vinden dat Amerika niks te maken heeft met de wijze waarop zij hun rechtspraak uitvoeren. Veel mensen vinden dan ook dat er sprake is van een vermenging van belangen. Trump zelf zegt dat hij deze tarieven heeft ingevoerd om te zorgen dat zijn vriend beter behandeld wordt. De huidige president van Brazilië noemt het een chantage die onacceptabel is en vindt niet dat er op deze manier met in internationale relaties op zo'n manier gehandeld moet worden. Bolsonaro zelf zegt als ik een paspoort zou hebben, dat is namelijk afgepakt omdat hij verdacht wordt van het plannen van een staatsgreep. Die zegt geef me een paspoort, dan ga ik met Trump onderhandelen. Bizarre ontwikkelingen. Dan gaan we nog naar Colombia toe, want daar hebben reddingsploegen vandaag 18 arbeiders gered die vastzaten in een goudmijn. Ze zijn allemaal in goede gezondheid aangetroffen en het was een reddingsoperatie die 12 uur duurde. De mannen zaten ongeveer 18 uur vast ondergronds als gevolg van een defect aan de uitrusting. Ze werden door vrienden en familie toegejuicht toen ze naar boven kwamen. Ze kwamen één voor één naar boven en ze kregen energiedrankjes. Het is een situatie die gelukkig positief is afgelopen. In het gebied bij Remedios zijn veel mijnen en het gebied kent ook een sterke mijnbouwtraditie. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er maandag weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens.